je gauw naar dit verhaal. Tomke is verlegen. Tomke zit op een bank. Hij had nergens nog tongen. Waarom? Wat is toch net, Tomke? Ik wil naar het feestje van Lutske. Begint dat al haast? Cornelia shot op een klok. Nee, dat wordt het dan eventjes. Maar toen kist het cadeautje voor feest inpakken. Oh ja, goed. Cornelia pakt het cadeautje Ja, uit de kast. Dan krijgt ze papier en plakband. Lutske vindt de puzzel griffel mooi. Ze is gek op puzzelen. mooi. Tja, hier is het papier. Maar de puzzel er maar in doen. Mag ik helpen? Nee, dat ken ik zelf zo. Tomke doet het papier om de puzzel Zo. en dan squat er stukjes plakband van het plakbandapparaat. Zo. Hij plakt alle randen goed vast. Ja. Hou maar. Zij is het voor goed. Hoe zit mijn plakband naast op? Maar voor goed vast. Die puzzel die mag er net uitvallen. Cornelia shot weer op een klok. Trouw het pakje maar in de plastic tas. Oké. En door de jas maar gewoon, dan brengt hij dadelijk naar Lutske. Het is hartstivier. Ik heb zin aan het feestje. We krijgen echt pannenkoeken, had Lutske zijn. Oh, ik wil naar dat feestje daar. Nee, dat mij net. Du hast toch net een kaart kregen? Nee, het weer maar een grapje, ja. Tomke doet de jas om. Dan stappen ze op de fiets. Bij Lutske haar huis brengt Cornelia hem naar de deur en drukt op de bel. Lutske doet zelfs de deur hiepen. Hoi Tomke, kom er maar in. Ik ben al een hele protte. Tomke schrikt. Wat een lawaai daar bij Lutske in de kamer. Hij werd er wat bang van. Kom maar binnen. Nou, dan ken ik nog weer naar huis, hè, Tomke. Tomke krijgt Cornelia vast. Nee, doe maar mij. Maar, Cornelia krijgt Tomke bij de hand en te jaren rennen ze naar de kamer. Cornelia jouwt Lutske een hand en zegt: van het gelukwenske, Lutske. Dank u wel. Maar strek maar even een handje aan Tomke. Maar Tomke zegt niet. Zo. Hij truwt Lutske het pakje in de hand. Dan kroept er hut achter Cornelia haar reg. Hij shot naar al die vreemde been. Wat toch het die hier nou? Wat een mooie puzzel. Een bosdictaat, hè, Tomke? Tomke skot hollet. Toen nou, Tomke. Hoe is best ik net zo verlegen? Nou, ik in de hoesten, ja? Nee, doe maar je bloeien. Wat is er met Tomke? Tomke is wat verlegen. Hij hier net op die oren die vreemde bandjes rekenen. Oh, dat ben je vreemde bandje. Dat ben mijn nichtjes. Dan huppelt Lutske weer voort. Maar toch dadelijk echt een spultje. Een heel mooi spultje. Nou, ga maar even zitten, Cornelia. Hè? Dan kan Tomke wel even wat wennen. Cornelia liet op een bank zitten. Tomke kroep bij haar op schoot. Dan jet er Lutske haar mem sissen. We doen eerst een spultje. En nou, ga je maar op een groen zitten. Ja, en dan krijgen we van mij plastic bekers en bierviltjes. Krijgen we wat drinken? nee, we doen een spultje met de bekers. Wat de heegste toer bouwen kan. De ben op een lood van... Joepie! Dat is leuk. Nou, ik zal het even voortwaan. Zo, eerst een bekerdel zetten. Ja, en dan een viltje erop. Nou, dan weer een beker. Ja, dat weten we nou wel. Oh, nou, dat mooi zo. Ik tel dadelijk om 3 en dan maar beginnen. 1, 2, 3. Tomke shot naar de ben. Wat is dat een mooi spultje. Hij zou het ek wel graag beziekje willen. De ben kennen het net zo goed, shotter. Oh, De bekers vallen hield niet om. nou. Zullen wij ik een toer bouwen, Tomke?
Ja. Tomke pakt een beker. Hij zet er een bierveeltje op. Dan krijgt er weer een beker. En weer een bierveeltje. Dan weer een beker. En zo kiert er maar tro. Heel voorzichtig. Wat een Tomkesje. Zo'n hege toer kan niet bouwen. Alle ben joggen naar hem. Ze juichen voor hem. Wat kist nou dat goed, Tomke? Tomke krijgt er een kleur van. Ja. Stadig bouwt er verder. Net Ian had zo'n hege toer als hij. Lutske haar mem telt de bekers. Zo'n bekers. Jongens, Tomke had het woen. Doe krijgt de prijs, jongen. Een lekker spekje. Nog een keer. Ja, nog een keer. Doe het echt bij mij, Tomke. Tomke knikt. Ja. Dan gooit hij de toer om en zieken de bekers weer op. Cornelia giet steen. Ik geef wat, ja, Tomke. Tomke jet haar net eens. Hij had het zo druk met de bekers. Tomke, ik in een hoest, hè? Ja. Ja, oké. Hoi, Cornelia. Lutske haar mem wuift even naar Cornelia. En dan zei ze... Nou, jongens, ik tel een treien en dan mag je mee beginnen. Als de toer omvalt, dan ben je mooi. 1, 2 en 3. Alle bam in drok ontbouwen. Ze wil ooit de prijs winnen. Deze keer wint Tomke het net. Zijn toer valt al gauw om. Oh. Lutske wint nou het spekje. Nog een keer. Wat had Tomke een willen. Hij is helemaal net verlegen meer. De vreemde bandjes binnen het vreemd meer. Het binnen nije vreundjes worden. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.